daar zijn we weer. Terug van vakantie, lekker gekampeerd in Nederland, hebben we meteen een trekzak wandelweekend gehad. En bij dat weekend hebben we onder andere een vierstemmig stuk gedaan, dat heet Abide With Me. Abide With Me is een Engelse hymne, het is een kerkgezang uit 1847. Het is de tekst, de muziek is gemaakt door William Monk. En William Monk was een zangleraar en een organist bij het King's College in Cambridge. En het stukje wat jullie net gezongen hoorden, dat werd door de King's Singers gezongen, waar hij dus 100 of 180 jaar geleden dirigent van was. Grappig hè, dat die Engelse koortraditie zo sterk is. De tekst is gemaakt door een Engelse dominee, meneer Henry Light. En hij was een erg ongezonde man. Hij leed aan TBC. Hij was dominee. Zijn laatste post was het vissersdorp Brixham aan de Engelse kust. Hij leed aan TBC en hij is jong overleden in 1847. En het verhaal gaat dat hij 3 weken voordat hij overleed deze tekst gemaakt heeft. En dat hij dan ook voor het eerst gezongen is op zijn eigen begrafenis. Het is een stuk wat heel veel gezongen wordt in de Engelse kerken. Door heel veel mensen gezongen is. Joan Baez heeft het gezongen. Elton John heeft het gezongen. Ella Fitzgerald heeft het gezongen. Thelonious Monk heeft er zelfs een vierstemmige instrumentale versie van gemaakt, de beroemde jazz meneer Thelonious Monk. En het grappige is dat het al vanaf 1927 gezongen wordt bij elke Engelse voetbalcup final. Dat is ooit begonnen in 1927 en dat doen ze nog steeds elke keer. Het wordt gespeeld door heel veel mensen en wij gaan het ook spelen. Het is een vierstemmig stuk. We hebben het bij Trekzak Wandelweekend vierstemmig gespeeld. Maar je kan het ook in je eentje spelen. En daar heb ik dus een bewerking voor gemaakt, zodat je het in je eentje kan spelen. Aan het einde voeg ik ook nog toe mijn eigen vierstemmige versie, zoals ik die vanmorgen opgenomen heb. En ik zal ook de bladmuziek daarvoor bezorgen. Nou, tot zover mijn verhaaltje over de Engelse hymne Abide With Me. De bladmuziek is in CF, voor SCF en voor GC leverbaar. En stuur maar een mailtje als je die bladmuziek wil hebben. Hoe je dat doet, vind je achteraan het filmpje. Daar staat ook de tekst trouwens. Nou, ik ga maar eens even voor jullie spelen. 3 en... Nou, niet altijd moeilijk. En niet altijd, is maar een kort stukje. Okido. Ik speel het een beetje met liggende akkoorden. Ik speel bas en akkoord tegelijk. En die laat ik 2 tellen, soms 4 tellen liggen. Dat klinkt zo. 3 en... Ga door.
F, C. 3, C, D mineur, A mineur, S, C, F. F, G, A, B, F, C, G, C, B, A, G. Bes, D mineur, G mineur, C en F, Bes, F, C. Telkens bas en akkoord tegelijk, behalve in maat 1, 2, 3, 4, 5, daar heb ik een soort loopje omhoog, F, bas en akkoord, een solo bas, G, A, Bes. Grote bes, kleine bes en F, C, C en dan G en dan C, bes, A, G. En loop je van C naar F op het einde van de eerste regel. C, bes, A, G. Om op F uit te komen in maat 9. Nou, tot zover de bassen. We gaan de melodie spelen. Ik begin met de wijsvinger. 3 en... Vierde vinger. De ping naar bes. Nog een keer. 3 en... Maat hebben we een getrokken C of 5 binnenraad. En dan spelen we hier Bes, A, G. En dan komen we uit de maat 9. Weer de wijsvinger op 4 binnenrij op de toon A met een F in de linkerhand. Doen we nog een keer maat 19, 11. 12, 3 en 5 binnenrijden en het laatste stukje 3 en het laatste stukje nog een keer 3 binnenrijden 3 en nou, meer is het niet. Het is eigenlijk maar een heel klein stukje. Ik ga hem nog een keer helemaal doorspelen. 3 en... Tot zover About With Me. Mooie Engelse hymne. De tekst volgt hier ook nog na. En ik heb hem vanmorgen ook 4-stemmig opgenomen. Zo hebben we hem tenslotte gespeeld tijdens het weekend. Het is leuk om dat met 4 mensen te doen. En die opname die volgt hierna. Nou, veel succes ermee. Een prachtige deun. Rustig spelen. En About With Me. We zien elkaar de volgende keer. Adieu.